is in Eindhoven een werkplek op eenzame hoogte. Sijmen klimt iedere dag 16 ladders op met in totaal 304 treden. Maar dan heb je ook wat. Wat maakt het zo leuk? Ja, toch wel de grote machines en het is toch wel iets aparts. Sinds 2010 werkt Sijmen in een hijskraan. Hij was altijd klusjesman, maar door problemen met zijn rug moest hij daarmee stoppen. Nu zit hij dus moederziel alleen in zijn bakkie in de lucht. Maar alleen voelt hij zich niet. Niet zo eenzaam als een vrachtwagenchauffeur hoor. Wij hebben altijd contact mee beneden. En op die hoogte maakt hij natuurlijk allerlei weersomstandigheden mee. Al doen die hem niet zoveel. Maar als het echt hard waait, ja, dan gaat hij wel een beetje in en weer natuurlijk. In het begin toen ik het deed, toen was ik wel eens misselijk s'avonds hoor. Ja. En als je een keer naar het toilet moet? Toilet? Ja, dat doen we niet. Nee, dat doen we in de fles hè.